was in de kroeg, het was in de steeg. Ik was wat verbaasd, toen stond mij vroegst, ga je met mij mee? We halen nog een pilsje in Rembrandt of een in de Rus. Een laatste slokje in het wapen met hij heel knus. Maar een uurtje of 3 ging alles dicht, dan wust naar huis. Ik ging met hij met, het werd al licht, ik voelde mij thuis. Ik zag er geen tafel, geen stoel en zelfs geen bed. Maar een matrasje van een weekamp gewoon op de vloer, op het karpet. En een uurtje of 10, ik keek om me heen, dan was het al fut. Ik was weer alleen en ik weet nou dat het zo wezen moet.